Nick Boes, ja god, dat is een... Nick Boes is een jongen die optreedt. En Nick Boes is een druktemaker. Soms ook heel rustig. Ja, het is maar hoe de mensen mij zien. Nou, de geluiden in mijn optredens, dat zijn een belangrijk onderdeel. En zeker in Nederland en in Europa zijn we toch een van de weinigen die tijdens onze theatervoorstellingen allerlei geluiden imiteren met de stem. Hè? Van, hallo. En die geluiden die gaan als rode draad door de voorstelling heen. En dat is eigenlijk een beetje uniek, zoals een zanger zijn liedje heeft. Zoals een toneelspeler zijn tekst heeft. Heeft Nick Boes zijn geluiden. Ja, ik heb niet meer zoveel lucht. Maar dit is nog maar een soundje. Komt straks allemaal goed. Oké. We gaan er even live op straks. Bob wordt niet gebruikt. Voor het geluid. Die wel, de tweede? Ja, ik was al heel erg jong toen ik natuurlijk altijd tussen de schuifdeuren het geëikte van... altijd bezig, artistiek bezig, toneel spelen, de clown uithangen, grapjes maken. Altijd in de picture willen staan, aandachtvragertje. En ik denk dat ik een jaar of 5 was, dat ik samen met mijn zus Donald Duck ging nadoen. En dat was in die tijd was dat nog heel bijzonder, want niemand kon dat toen nog. Toen bestond er nog geen programma van ik ben zoveel jaar en ik doe Donald Duck na. En dan gingen we dan elke zondag mee op de radio als Donald en Katrien. En ja, zo begon dat een beetje. Dat vonden mensen altijd wel leuk en dat was dan een van de ekjes die... Nou, dan gaan we weer. Alle oneffeningen in de weg werken. Toen ik een jaar of 12 was, toen kon ik een aantal geluidjes zoals... Het was ook net de tijd dat je van die apparaatjes had, als je op een knopje drukte, dan hoorde je een geluidje. En dus heel veel mensen geloofden niet dat ik dat met mijn stem deed. Dat was altijd op school, oh, je hebt zeker zo'n apparaatje. Maar ik trad daar dus nog niet mee op. Ik bedoel, wel op amateurbasis dan, maar niet professioneel. En toen ik een jaar of 14 was, toen ontmoette ik op straat een pantomimespeler. Die deed allerlei robotbewegingen. Dat was toen ook nog niet zo heel veel. Tegenwoordig zie je dat veel meer standbeelden en dat soort dingen. En dan praat ik dus over lang geleden, 15 jaar geleden ongeveer. En wat ik daar zag, dat kon ik ook. Alleen ik kon het nog leuker, want ik had allerlei geluiden erbij. En toen zei die pantomimespeler van nou Nick, doe dat dan eens. Dus ik deed wat voor. En dat vond hij zo ontzettend leuk. Hij zegt, nou, trek thuis maar een gek pak aan. Of het smink op je hoofd en dan speel je vanmiddag met me mee als je het leuk vindt. Nou, ik was natuurlijk behoorlijk in de puberteit. Zo van, nou oké. Dus ik ben naar huis gefietst. De oude jacket van mijn opa aangetrokken. Ik heb wat smink op mijn gezicht gedaan en ben die middag met hem mee gaan spelen. Alleen net even iets anders, want ja, ik was een robot met geluid. Dus ik kon communiceren met de mensen op straat. En dat kon hij niet, want hij was een pantomimespeler. Dus dat was heel snel, hello, I am a robot. En dat soort dingen. Dus ja, het publiek vond dat fantastisch. Hey jongens, succes allemaal. Maak er wat moois van. En ik moet heel eerlijk zeggen, die dag heeft mijn leven toen totaal omgegooid. Roger. 30 years in the future. Mijn moeder die reed mij altijd overal naartoe vanaf mijn 14e, want ik had natuurlijk...